Ben je leraar of huisarts in opleiding of ben je net klaar met je studie? Dan krijg je in Zeeuws-Vlaanderen voorrang op een huurhuis. Op dit moment garanderen we dat ze binnen 4 maanden na hun inschrijving een woning van ons krijgen. Je moet dan overigens wel geboren of getogen zijn in de regio. En verder in het nieuws vandaag. Wat doen we over 100 jaar met ons kernafval? En verdrukt het padel het tennis van de baan? Goedenavond. Voorrang op een huurwoning, dat wil iedereen wel in deze krappe woningmarkt. Woningcorporatie Woongoed Zeeuws-Vlaanderen maakt het nu voor een beperkte groep mogelijk. Voor afgestudeerden die na hun studie weer in Zeeuws-Vlaanderen willen gaan wonen, is er nu een terugkeerregeling. Volgens Woongoed is het nodig voor de leefbaarheid. Juri en Rebecca hebben het goed naar hun zin in hun huis in Axel. Ze zijn teruggekeerd naar Zeeuws-Vlaanderen nadat ze voor hun studie in Rotterdam en Tilburg hebben gewoond. Wilden we eigenlijk allebei een avontuur in de stad. En dat hadden we na een tijdje wel gezien. En eigenlijk misten we allebei Zeeuws-Vlaanderen. Ik en zij. En daarom hadden we besloten, we gaan stappen ondernemen om terug te komen. Het kon dankzij de studenten-terugkeerregeling van Woongoed Zeeuws-Vlaanderen. Mensen met wortels in de regio krijgen sneller de kans op een woning. Er is behoefte in de streek dat jonge mensen zich hier vestigen, wellicht een gezin gaan stichten, kinderen naar de kinderopvang, naar het onderwijs gaan, clubjes, verenigingen. En op die manier willen we proberen de streek aantrekkelijk en leefbaar te houden. Niet alleen mensen die net afgestudeerd zijn kunnen gebruik maken van een terugkeergarantie. Ook huisartsen in opleiding en mensen die werken in het onderwijs kunnen makkelijker terugkeren naar Zeeuws-Vlaanderen. De vraag is of personen die al langere tijd op de wachtlijst staan zich niet gepasseerd voelen. We hebben het aantal mensen die we voorrang willen geven, hebben we gemaximeerd op 20 per jaar. We hebben ongeveer 500 à 600 mutaties per jaar. Dus die 20 zal niet van hele grote invloed zijn op de totale wachttijd. Maar mochten we nou zien dat dat wel het geval gaat zijn, ja, dan moeten we het iets terugschroeven in aantal. Wil jij een snoepje? Juri en Rebecca zijn gelukkig met de regeling. Als die er niet was geweest, dan waren ze misschien wel ergens anders gaan wonen dan in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat denk ik deels wel. Want ik had natuurlijk ook overwogen om gewoon in Zuid-Beveland te gaan wonen, waar ik vandaan kom. Maar ja, het kwam zo uit. En met de huidige woningmarkt, ja, je moet toch iets. En dit was eigenlijk meer dan perfect. Dus ja. Wij vinden het een goede regeling en dat krijgen we van degenen die er gebruik maken ook te horen. Dus voorlopig gaan we door. Tot dusver hebben 5 personen gebruik gemaakt van de regeling. In Terneuzen werden vandaag ambitieuze plannen voor de binnenstad gepresenteerd. Waar nu de leegstand en de grauwigheid in de winkelstraat regeert, moet in 2030 Terneuzen de place to be zijn. Verslaggever Pim van den Bergen was bij de presentatie aanwezig vanmiddag. Pim, wat gaat er gebeuren met de binnenstad van Terneuzen? Nou, het hart van de stad moet weer gaan bruisen door een mix van winkels, horeca en terugkerende bewoners die bijvoorbeeld in de leegstaande panden kunnen gaan wonen. De waterpartijen in de stad, zoals de Kolk en de grachten, die moeten beter gebruikt gaan worden. Daarnaast moet er een oase van groen rondom de stad en in de stad komen. En er moet een stationsbuurt komen met een echt station. Dat klinkt voor Terneuzen toch behoorlijk ambitieus. Wat hebben ze daarvoor over? Nou, de gemeente wil er 11 tot 17 miljoen voor uittrekken. Er wordt een organisatie opgetuigd, er wordt een kwartiermaker aangesteld en die gaan bepalen waaraan dat geld gaat uitgegeven worden. Maar zover is het nog niet. Eerst moet de gemeenteraad zich nog over het voorstel buigen en die kunnen dan vlak voor de verkiezingen hierover gaan stemmen. Pim van den Bergen, dankjewel. Op de Traktaatweg, de N62 tussen Axel en Terneuzen, is vanmorgen een vrachtwagen met uien gekanteld. De chauffeur raakte daarbij gewond en is met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. De weg is inmiddels in beide richtingen weer open. Een wonderlijk gezicht vandaag in het Valkenslotpark in Goes. De voor de ganse stad beroemde witte ganzen worden gevangen. Niet omdat de gemeente van ze af wil, maar om er juist beter voor te kunnen zorgen. Krijgen ze een grote ring aan de poot. Dan registreren we als het ware de gans. Kunnen we dus zien, dat is de 12, dat is de 14. En dan weten we ook gelijk, wat was dat toen voor gans toen we vingen? Was het een
Mannetje, was het een vrouwtje? Is het een oude gans of een jongen? Gaat er dan in dood? Weten we ook gelijk, er is een oude gans die dood is gegaan. Wisten we dat er aan zat te komen. Goed zo dat gewoon geregistreerd hebben, die ganzen, om gewoon een gezonde, goede ganzenstand te houden. Ze worden ook ingeënt tegen vogelgriep en het gebeurt allemaal hier in het hertenkamp in Goes-Zuid. Als ze allemaal zijn behandeld, worden ze weer teruggeplaatst in hun vertrouwde omgeving. En dan, een jaar vooruitkijken, dat is voor de meesten van ons al een heel eind weg. Laat staan 100 jaar vooruitkijken. Maar voor wetenschappers en studenten van de COVRA in Nieuwdorp is het dagelijkse praktijk. Zij onderzoeken nu al hoe we over 100 jaar het beste kunnen omgaan met de opslag van radioactief afval. Voor tenminste 100 jaar staat ons kernafval veilig opgeslagen in deze gebouwen. Maar daarna moet het anders. Er moet een eindberging komen, diep onder de grond. Vooralsnog is dit volgens wetenschappers de beste manier om hoog radioactief afval te bergen totdat het niet meer schadelijk is. Sinds de jaren 50 doen we er al onderzoek naar, internationaal, dus in de hele wereld. En daar zijn duizenden onderzoekers en goede wetenschappers mee bezig geweest. En op basis van dat onderzoek kunnen we nu zeggen dat de ondergrondse berging voor radioactief afval de meest veilige lange termijn oplossing is. In Nederland wordt het besluit over de definitieve eindberging pas in het jaar 2100 genomen. In sommige andere landen is de bouw al begonnen. Ja, in Europa zijn de Finnen het verst. Die zijn op dit moment bezig met het bouwen van een eindberging voor hun hoogradioactief afval, of eigenlijk verbruikte splijtstof in graniet. De Zweden volgen daar vlak achteraan. Die hebben hun bouwvergunning al ingediend. En de Fransen willen binnenkort hun bouwvergunning indienen. De Zweden kijken ook naar de graniet en de Fransen kijken naar klei. En dat is ook een van de lagen waar wij in Nederland naar kijken. Omdat alle landen voor dezelfde uitdaging staan, wisselen wetenschappers veel kennis uit. Maar COVRA doet ook zelf uitgebreid onderzoek om in 2100 tot een weloverwogen besluit te komen. Wat de diepe ondergrond betreft zijn in Nederland 2 opties. Opslaan in klei of in steenzoutlagen. Dit heb ik vanochtend verzameld op de Meent in Rotterdam. Daar zijn ze ook aan het boren. En dit is klei. En dit zijn boringen van 40 tot 120 meter. Of tenminste, daar heb ik samples verzameld. Op de TU in Delft wordt op dit moment in opdracht van COVRA onderzocht hoe snel stoffen, zoals zout, zich door de diepe en eeuwenoude kleilagen bewegen. Op het plaatje zijn deze kleilagen geel en oranje gekleurd. Hieronder is zoutwater en hierboven zoet. En dat zout dat reist door die klei van het zoute deel naar het zoete deel. Hoe langzaam of hoe snel dat gaat, dat is voor mijn onderzoek heel interessant. Want stel dat de supercontainers door slijtage na duizenden jaren gaan lekken, is het goed om te weten hoe lang het dan duurt voordat de radioactieve stoffen aan de oppervlakte komen. Het is heel erg goed om daar onderzoek naar te doen, denk ik. Omdat als we nu kunnen berekenen, in die kleilaag zal een stof er 1 miljoen jaar over doen om weer boven te komen, door bijvoorbeeld 50 meter klei, dan is het heel erg veilig. En voor een wetenschapper is het natuurlijk interessant om onderdeel te zijn van de jarenlange studie naar de juiste eindberging. Al gaat Beer die zelf waarschijnlijk niet meer zien. Zoals het er nu uitziet, zal er in 2130 de deksel op de berging gaan. Dat gaan we allemaal niet meemaken, denk ik. En van 2100 weer terug naar 2022 dan. Zeeuwse tennisverenigingen waar de razend populaire padel gespeeld wordt, zijn enorm in trek. Het zorgt voor nieuwe leden bij de clubs die jarenlang juist de leden zagen weglopen. Het lijkt mooi, maar er zijn toch ook twijfels. Hier bij tennisclub Animo in Terneuzen ging vorig jaar zomer met de aanleg van 2 padelbanen een lang gekoesterde wens in vervulling. Sindsdien zijn de banen bijna non-stop bezet en moet je er snel bij zijn om zeker te zijn van je plekje. Ik had vanochtend nog een gesprek met iemand van, je staat hier om 9 uur, heb je niks beters te doen? En toen was het, ik had liever om 10 of 11 uur gewild, maar 3 dagen geleden was ik al klaar om hem af te hangen, de baan. Alleen iemand anders was me voor. Uit de wijde omgeving van Terneuzen komen Zeeuwen naar TC Animo om een potje te kunnen padellen. Dat is goed nieuws voor de vereniging, want sinds de aanleg van de padelbanen zijn er 150 nieuwe leden. We hebben ook gevraagd van wat is de reden dat je lid bent geworden. En dat bleek duidelijk dat het echt wel die verhouding ongeveer was. Dus 100 man alleen over padel.
Dat betekent extra contributiegeld natuurlijk, maar ook extra beleving op het park. Dat merk je gelijk terug natuurlijk. En als de kantine ook weer een keer open mag, dan hebben we in de toekomst ook duidelijk meer baromzet. De populariteit van padel in Zeeland reikt verder dan Terneuzen. Bij tennisvereniging De Goese Maan worden op dit moment 2 nieuwe padelbanen aangelegd die medio maart klaar moeten zijn. Ze zijn hier op Zuid-Beveland van overtuigd dat padel ook hier een groot succes gaat zijn. Meerdere mensen die ik dan in de stad tegenkom, bij boodschappen doen of gewoon in de stad wandelen, die dan vragen van hoe ver zijn jullie met de padel? Want we willen het graag zien. De aanwas is enorm bij De Goese Maan en dat terwijl de eerste bal nog geslagen moet worden. Leden die bijvoorbeeld door een tennisblessure vanwege de lange slagen moesten stoppen, door padel eigenlijk weer heel erg enthousiast worden gemaakt om weer opnieuw te gaan beginnen en weer opnieuw lid te worden binnen de vereniging. Dus het is alleen maar mooi geworden natuurlijk dat je oud-leden weer opnieuw kan verwelkomen. Maar er is ook een keerzijde aan de opkomst van padel. Want voor de aanleg van padelbanen bij TC Animo en De Goese Maan werden er tennisbanen opgeofferd. En dus is het de vraag of het succes van padel wel eens goed nieuws is voor de echte tennisliefhebber. In Zeeland, in de hoge categorieën, heb je niet veel spelers. Ik weet dat de wat betere spelers in Zeeland, die helemaal gek op padel zijn, krijgen steeds padelbanen, die gaan dat meer spelen. En je ziet nu met toernooien en met competities, je had maar weinig spelers. En als die spelers ook nog een keer meer gaan padellen, dan heb je het toernooi nog minder deelnemers. Competitieteams met nog minder spelers. En ik verwacht zeker in die hoge categorieën, daar verwacht ik wel de problemen. Problemen of niet, bij TC Animo en De Goese Maan denken ze al na over een 3e en 4e baan. Padel is booming en wordt, als de groei zich doorzet, misschien wel groter dan tennis. Dan zou ik zeggen, van, inderdaad, zeker maar even met tennishart, van tennis moet op 1 staan. Gelukkig heb je die ruimte hier om padel te laten groeien. En ik zou zeggen van laat het groeien, laat die ontwikkeling samen omhoog gaan. Denk je nou over 10 jaar dat TC Animo een tennisvereniging is of een padelclub? Ik denk dat het absoluut nog steeds een tennisvereniging is. Het zou kunnen dat het 50-50 wordt of 2/3 tennissers, 1/3 padellers. Je kan zeggen dat het een hype is of niet. Het leeft nou ontzettend. Maar dat wil niet zeggen dat tennis in één keer vergeten gaat worden. Want dat is en dat zal wel blijven ook. We hadden stapelwolken vandaag, maar ook veel opklaringen. Landinwaarts viel lokaal een bui, maar de meeste tijd was het toch echt vooral droog. Gelukkig. Maar morgen dan begint ook droog met af en toe zon, maar later wordt het dan bewolkt en volgen ook perioden met flinke buien. Op onze site lees je meer over de Dag van de Liefde, want ook dat was het natuurlijk nog vandaag. Ik heb sowieso een kaart en een klein cadeautje gekocht. Doen jullie iets aan Valentijn? Nee. En hoe komt dat? Ja, helemaal geen behoefte aan. Een hele lieve kaart gehad. En nog geld voor mijn tattoo, dus ik ben flink verwend. Nee, geen behoefte aan. We geven elkaar regelmatig een cadeautje. Nee, want ik ben alleen thuis. Nee, ja, wie moet mij verrassen? Misschien kan nog komen, de dag is nog lang. Ik had allemaal mooie kaartjes vanochtend op de tafel. Dus, Wat stond erop? I love you. En die kaarsjes gaan vast vanavond ook nog even aan. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot morgen.